1,2 miljoen mensen zeggen justerjoen hoe Peter R. de Vries nieuwe bevindings in de zaak Vaatstra presenteerde. Lange tijd is toch dat de dierder doelbewust op ziek wie naar een willekeurig slachtoffer. Maar in het laatste scenario gaat het 3D-team ervan uit dat de partner van Marianne wel eens een bekende wezen kan. Meerdere nieuwe sporen zouden daarop wijzen. Bijvoorbeeld een spoor van een tweede fiets, die waarschijnlijk ook in de sloot heeft gestaan. Wat erop duidt dat de vermoedelijke dader waarschijnlijk ook met de fiets is gekomen. Sporen in het gras die niet duiden op worstelingen of iets van die aard. En wij hebben bij ons scenario onderzocht van hoe mogelijk de aanvang geweest is. En dat duidt in ieder geval net op dat er geweld gebruikt is in eerste instantie. Ik heb bijvoorbeeld op de fiets. Liep het erop dat het mogelijk een vrijwillige aanvang geweest is en dat op enig moment het omslaan is. Dus we gaan ervan uit dat het toch een dader geweest is die net voorbereid is. Maar hoe nij is dit scenario eens? Rechercheurs uit het eerste onderzoeksteam houden er rekening mee dat de partner een bekende wie. En pleiten daarom jeder al voor een grootschalig DNA-onderzoek. We hebben artsen benaderd, artsen van mij werken gewoon en dan artsen van de luchtmacht, van de landmacht, van de GGD. Uiteindelijk jouw justitie daar geen tegenstelling voor? Nee. Wie dat teleurstelling voor jou? Van het team biedt het teleurstelling, ja. Want men zegt dat wel zitten. Men zegt met die klus zegt men wel een oplossing. Het erop de vraag op waarom justitie jeder niet dien had met het scenario dat de partner een bekende is. Het scenario is destijds natuurlijk ook wel aan de orde geweest. Maar deze nieuwe technieken, een nieuwe manier van kijken, internationale experts zijn er ook bij te pas gekomen. Die hebben gemaakt dat dit wel een heel waarschijnlijk scenario is. Nee is in elk geval wel dat er op deze onstekker, die in Marianne haar tas ziet, het DNA van het dier er ontroffen is. En daar ligt het echt de keitel naar de oplossing in de zaak. Maar een grootschalig DNA-onderzoek kunnen nou familieleden van het dier er opspoord worden. Er is op dit moment een groot verwantschapsonderzoek gaande in de DNA-bank van het NFI. Daar zitten 140.000 profielen. Als dat geen resultaat zou hebben, dan gaan we kijken of we een grootschalig verwantschapsonderzoek kunnen gaan doen in de omgeving van waar het allemaal gebeurd is. De uitsturing van justerjoen had de politie ook nog 24 nieuwe tips gesmeten, gewoon binnen Broekber. Nou, maar juist Peter R. de Vries ook zijn van we zijn er nou heel dichtbij. Wat vind je van die dieren? Heb jij dat gevoel? Nou, ik denk dat we een behoorlijke stap maken hebben. Maar nogmaals, de laatste stap moet nog wel makkelijker worden.